We zijn hier in Tresor. Tresor betekent schatkist. Hier staat ook een schatkist. We zitten in de kluis, binnenin de kluis, dus het heilige der heiligen, waar de grootste schatten van Friesland worden bewaard. Tresor is een literair en historisch centrum. Ook de oude universiteitsbibliotheek van Franeker wordt hier bewaard. Wat ze ook hebben, dat zijn een aantal handgeschreven boeken uit de diepe middeleeuwen met daarin de regels en de wetten die hier golden en die staan opgetekend in het zogenaamde Oud-Fries. En dat Oud-Fries, dat stond in die tijd in Europa al bekend als een hele archaïsche taal. Het lijkt als twee druppen water op het Angelsaksisch, het Oud-Engels, dat Tolkien altijd heeft bestudeerd. Toen dat Angelsaksisch al lang en breed was uitgestorven in Engeland, spraken ze hier nog Oud-Fries met 4 naamvallen en volle klinkers in de onbeklemtoonde lettergrepen. That is Thewfiardkest. Dit is de 4e regel, het 4e artikel van dit stukje wetboek. Tolkien die heeft die oud-Engelse cultuur, die Angelsaksen, altijd een beetje als model genomen in deel 2 voor het volk van Rohan, de Rohirrim. En hij laat ze ook een paar keer in de lopende Engelse tekst, laat hij ze oud-Engels spreken. Een paar keer een losse regel. En die losse regels oud-Engels, die heb ik dus vertaald, weergegeven met Oud-Fries.